hij waarschuwde de instanties die verskate keren onjefte bij de politie. De ex-kwanheid van de vermoordverdachte Udo D. wist dat het uit de klauw in zoe. Ja, verder hebben we hier ook nog het slotakkoord van de brandverneemde violiste Amy Verheij. In Ljouwert begon haar carrière en nu, 54 jaar later, gaat de viool aan de kant. Goejoen, dit is biend op de dag dat de GGZ, justitie en de gemeente zeggen dat ze er alles aan dien hebben om Udo D. in de gaten te houden, maar dat het toch vreselijk fout ging komen. Maandagmiddag, even de fjouwen, wordt een 23-jarige prostituee op de wijze Delstutsen. Om 11:04 komt de melding binnen bij de politie. Een paar minuten later wordt een vrouw, vermoedelijk ektrog Udo D., mishandelen als hij beziekt haar tos te stellen. De vrouw rekt daarbij verwoenen. Een jaloere later wordt er weer een vrouw aangevallen, nou bij het winkelcentrum op de Tienjediek. De dierder beziekt de auto van de vrouw te stellen, maar dat slag het net. Dan krijgt de politie een melding van een vierde incident bij de boothuizen aan de Oude Lune. Een 68-jarige vrouw is meerdere keren met een flessen op een holleslijn. Zo oelibbert het net. Kwarternij meldt Udo D. hem bij het politiebureau. Udo D. is een ex-TBS'er en ziet in een inrichting van de GGZ. Hoewel bekend wie dat hij gevaarlijk wie, konden de gemeente en justitie net zien houden dat hij vrijkwam. Het is heel eenvoudig als iemand met een zeer ernstige psychiatrische stoornis en agressief voortvloeiend uit de stoornis iets doet en je behandelt die stoornis, dan zijn mensen niet meer agressief. Maar bij hem gold dat niet. Het ministerie van Veiligheid en Justitie stelt een onderzoek in. Ja, het was in de van de Parsenconferentie. Vert Kronen, burgemeester van Ljouwert, welkom. En ik, Jelle van Diek, welkom. De ex-skwanheid van Udo D. Wij zullen aan zijn uitgebreid praten over hoe jou hem kennenlid en ik benauwd die jou vielden. Kroon, ik begin eerst eigenlijk even met jou, want jou kennen het dossier van Udo D. kennen jou goed. Die hebben maar een heel soort mensen kunnen sprutsen. Die wisten dat het eens een keer misging koer. Zit jou hier maar het gevoel dat je faalt hebben? Nou, we hebben in ieder geval met z'n allen gefaald, want er is een dodelijk slachtoffer, er zijn 3 andere slachtoffers. Dus ja, er is iets misgegaan. Tegelijkertijd weet je ook, als je al het gedaan hebt wat je denkt dat je moet doen, geldt voor de politie, geldt voor de justitie, geldt voor de GGZ, geldt voor mij. Ja, dan ben je ook benieuwd, wat hadden we nog meer kunnen doen? Ja, maar waar zit dat gevoel dan in? Falen? Ja, omdat je dit natuurlijk niet wil. En het effect is dramatisch, is niet zomaar klein. Dus daarom hebben we ook een onafhankelijk onderzoek, vraag ik nu. En dat krijg ik ook. Om eens te kijken, joh, wat had je nou anders kunnen doen? En was het dan te voorkomen geweest? Want op zich, een nulrisicomaatschappij hebben we ook niet. Er kan altijd iets misgaan. Maar kun je mij even meenemen naar het moment... het is iets hoe 4. Je krijgt een telefoontje van er is een vrouw deerslaan. Ik neem aan dat het zo gaat. En dan wordt al gauw bekend dat het om die man gaat waar van jou een dossier hebben. Waar jou SAFA ook praten. Ja. Wat gebeurt er dan met jou? Ja, dan denk je meteen, het is dus toch gebeurd. Maar komt er een Omdat vlog? je weet dat er... Vlog je ja, dan nee, even? ja, vloeken helpt ook niet meer. Maar in ieder geval, je weet dan gewoon, dit had kunnen gebeuren. Overigens, hij had natuurlijk nog nooit mensen echt gedood of zoiets. Hè. Dus hij heeft dingen gedaan die niet goed waren. Hij is veroordeeld, hij heeft gevangenisstraf gehad. Hij is behandeld psychiatrisch. Maar is dan uitbehandeld, zeg maar. Verder behandeling heeft geen zin. Maar je weet, dit is een man die heeft allemaal dingen gedaan. Dus ik heb ook al gezegd vanmiddag, ja, als ik en de anderen niet de bevoegdheden hebben om hem vast te houden, moeten we die bevoegdheden misschien wel krijgen in de toekomst. Nou, die vraag hij jou stelt. Daar krijgen we hier aan deze tafel geen antwoord op. Maar we kunnen wel even jaren naar hoe het is om te leven als je terroriseerd wordt door deze man. Je wordt zijn. Dat is niet best. We hebben van alles erom die om het in te houden. Viel jou dat extra? Hoe moet ik dat uitleggen? Kijk, op een gegeven moment toen dus de man vrijkwam, kregen wij een telefoontje van de instantie. Van de TBS, van de TBS-kliniek. En wat ik zeggen wil, Brussel, die had dus op een gegeven moment zei van, oké, die jongens die moeten weer vrij. He, maar er waren niet één. Nee, het waren meerdere. 6 of 11 stuks waren er. Ja. Ja, die hebben ze om wat voor reden dan ook. Ze moesten weer de maatschappij in. Nou, dat heeft de krijg. Ik zal het even uitlezen. Als je TBS kregen hier voor bedreiging, maar net vermoord, nee, dan hoeden je met jou hier te zitten en dat wie je. Waarschijnlijk wel. Dat weet ik verder niet. Wij hebben in ieder geval met de TBS-kliniek contact gehad met een bepaald iemand. En die heeft ons duidelijk verteld, deze man die is nog lang niet uitbehandeld. Dit is een gevaar voor hemzelf, maar ook een gevaar voor de hele bevolking. Ja. Want wat is er bij hem gebeurd? Nou, hij had dus bij ons ook problemen met mijn dochter. Hij hier een relatie met jouw dochter? Hij had een relatie met mijn dochter, ja.
En dan heeft hij bij gekregen? Daar heeft hij dus eerst een meisje bij verwekt. Nee, laten we het maar de verwekker noemen, maar niet de vader. Want hij had er verder weinig mee gedaan. Wij hebben in het begin, toen dat meisje geboren werd, hebben wij dus eigenlijk gelijk al een klein beetje de zorg opgenomen. Want deze die is dus de eerste 4 jaar bij ons eigenlijk grootgebracht. Ook mede doordat er een hele hoop in die huishouding dus niet klopte. Zoals? Nou, snuiven, drinken. Allemaal die dingen wat... Je vertrouwt dus net. Als Paken toch nu ze met buis komen. Nee, helemaal niet. Wij hebben ze de gelegenheid gegeven, maar op een gegeven moment toen heb die vrouw gezegd van... Jelle, dit gaat niet goed. Dit komt niet goed. Wij moeten hier wat aan doen. Want anders dan gaat dat meisje straks helemaal de vernieling in. Nou, dat doen wij niet. Nee. Dus wij hebben op een gegeven moment met mijn dochter... Toen was de verkering weer uit. Toen was mijn dochter dus bij ons in een huis. En toen is dus de sprake komen over de voogdij. Dus wij waren blij dat wij de voogdij over ons kregen. En dat kon hij op een gegeven moment niet zetten. En toen begon de bedriegers? Want hij wou helemaal niks. Dat hoeft van, hij zat liever in de kroeg. Dus hij op moment te doen, dan weet ik het wat. Maar ja, toen hij dus te horen kreeg dat wij de voogdij kregen. Ja, toen was er iets, is er bij hem wat knapt. En toen moest hij en zou hij dus via het gerecht. Ja, maar dat is flink uit de honger doen. Ja, hij heeft jou besketten. Hij had ons bescheiden. Beschoten, ja. Beschoten. Hoe ging dat? Nou, we lagen te slapen. En hij had dus middags, was hij al bij of voor de deur. Had hij al voor de raam staan. Zo. Met een pistool? Nee, zo. Of zo, oké. Dus ik denk dat zal wel wat metvallen. Maar ja, daar heb ik toch een kleine verkeerde onderschatting deed. Dus wij leiden 's nachts om 3 uur was het, meen ik. En ik een kanaal en doen en hup, kogels bij ons door het raam, beneden, boven. En voordat we het wisten, het waren allemaal polities. Ja. Dus daar schrik je van. Die vrouw die... zijn eigen dochter slipte direct, hè? Wat zegt u? Ja, zijn eigen dochter slipte in het huis, hè? Zijn eigen dochter die sliep bij ons boven op dat moment. Ja, dat is wat verschrikkelijk. En dat het hem helemaal niet tegenhouden om zulke soort dingen te doen. Nee. Daarna is er een incident, dan riet hij jou aan. Want hij gaat je voor de cel in, hij beziekt jou aan te rieden. Ja. Daar verkeerd krijgt hij dan TBS. Ja. Dus dan is er eigenlijk even een beetje rest. Nou, dan houden we het er even op, dan is daar die rest. Maar dan kom ik weer bij jou. Dan weet je dit. Dan komt zo'n man op een gegeven moment, deze simmer komt hij vrij. En dan zou het een behandelend arts van de GGZ, die zei, nou hij is wel agressief, maar hij is net zo agressief, of het wordt net, die agressiviteit komt net voort uit een stoornis. Ja. Had ik dit zei, sorry hè, maar dan... Nou, dit is een paar jaar geleden. En maar goed, hij beziekt mensen te vermoorden. En hij is daarvoor gestraft. Hij heeft gezeten voor de bedreigingen. Precies. En hij is daarna ook, heeft hij TBS gekregen. Ja, maar er wordt dus duidelijk zo dat hij alleen nog agressief is op het moment dat hij het zelf wil. En dat hij net toch dat hij invloedt te stemmen in zijn hollen. Ja, ik ben geen psychiater, maar ik kan wel simpel zeggen, er zijn zoveel mensen die geweld toepassen, juist ook in de relationele sfeer, die helemaal geen psychische stoornis hebben, maar die gewoon kwaad op elkaar zijn. En weet ik wat allemaal niet. Dus, dat gebeurt. Maar dat gebeurt. Nee, maar luister even. De psychiater moet altijd beoordelen, is dit nu iets omdat het een gewone relationele ruzie is en helemaal uit de hand gelopen, dus het is echt verschrikkelijk wat er is gebeurd, of is dit echt psychisch, zit het in zijn afwijking? Maar dan kan ik dat niet beoordelen. Kunnen wij hier niet beoordelen. Maar dat is voor de rechter. Is dat net te bevatten, toch? Jawel, heel veel burgers weten dat er in hun wijk ook mensen ruzie hebben, soms wel 10 jaar lang met elkaar. En die zijn niet allemaal psychiatrisch gestoord en die moeten niet allemaal TBS krijgen. Nee. En daar zit nou precies het probleem. Ja. En het zit mij ook niet zozeer, want ik vind ook dat mensen die TBS krijgen, als die een keer zijn uitbehandeld, dan kan het nog zijn dat we zeggen, ja, maar er is weer risico, zoals in dit geval, dat het misgaat. Ja. En dat is nou precies het gat. Hè? Moet je per se een psychiatrisch beeld hebben, of mag je ook om andere redenen zeggen, ja, ik wil toch dat die man verplicht behandeld wordt, of dat hij verplicht zijn medicijnen neemt, want dat was hier ook, speelde een rol. Ja, maar die bevoegdheid had ik niet. De signaal wie in de bos is, de signaal, die waren al, maar er waren genoeg aangiftes al en van intimidatie en noem het maar op. Ja. Die signalen, waren... Jullie wisten dus wel wat voor persoon dat het was. En waarom steekt hij die film dan? Kijk, als het misschien het gehele plaatje dat er meer controle over zulke mensen is om hun medicijn te nemen. Ik denk dat het daar misschien een klein beetje misgaan is. Nou, dat is zeker waar. Maar in Nederland geldt dat als je niet behandeld wordt in een kliniek,
Nee, maar kijk, dan daarna... ben je dus zelf verantwoordelijk voor jezelf, voor je eigen zorg. Ja. Als jij je medicijnen neemt, kan ik mensen niet dwingen om dat te doen. Weet je En die wel- bevoegdheid zou ik wel willen hebben, want dit is natuurlijk extreem uit de hand gelopen. Maar er zijn meer verwarde personen, zo noemen we ze ook. Ja, maar dat is een tegenwoordig. prikkel en vreemd. Dat zijn er meer. En Hoeveel dat zijn er misschien wel weet je tientallen in Friesland als geheel. En dat zijn er in Nederland bij elkaar wel een paar duizend. Hoeveel weet jou het ervan? Nou, dat weten we niet heel precies. En de ene verwarde persoon is weer de andere niet. Dus, maar het gaat zeker om tientallen mensen waarvan we weten... die hebben begeleiding nodig of zorg... of die moeten hun medicijnen nemen. Ja. Soms gaat het maanden goed en dan opeens weer niet. Nee. Ja, en daar hebben wij geen bevoegdheden voor. Want in Nederland geldt, je wordt of behandeld of niet. En als je niet behandeld wordt... Maar jouw kind dus, net nou zo'n man thuis zegt... ik lees zorgen. alle dagen een pil op je tong. Nee, maar je kan natuurlijk wel... Zeker in extreme gevallen zou je kunnen zeggen... wij willen dat je iedere dag je meldt... en dan willen we zien dat jij die pillen neemt. Maar u begrijpt wel, dat komt heel erg aan de persoonlijke vrijheid... en mag dat zomaar. Dus die bevoegdheden heb ik nu niet. Ik heb nu ook vandaag gezegd... ik wil in Den Haag wel bespreken met Tweede Kamerleden... van die bevoegdheid moet je maar in de wet opnemen. Linksom of rechtsom. Maar weet u waar het denk ik al misgaan is? Dan kom ik weer op Brussel. Die heeft de bevoegdheid om te zeggen... die jongens die gaan vrij. Ik vind dat... Ja, hoe dat allemaal gaan is, weet ik precies niet. Maar ik vind wel dat er meer moet worden geluisterd naar de TBS-kliniek. Ja. Die mensen die daar bezig zijn om... Ja, want die hebben het serieus aan. Hij is eigenlijk nog helemaal net clear. Nee, ze ben niet. Nee, maar zij staan ook met handen en voeten gebonden, want ze krijgen... Een klein verschil. Niet Brussel zegt wat we niet mogen doen, maar Brussel heeft gezegd... als er geen gevaar dreigt met geweld, dan mag je maar via TBS hebben. Ja, maar hier dreigt wel gevaar, maar komt het niet uit het ziektebeeld voort. Dus, maar dat is allemaal juridisch. Dus wij hebben best vrijheid om zelf dingen te doen. Maar daarom heb ik ook geagendeerd... Ik wil meer bevoegdheden hebben als burgemeester of een speciale rechtbank in Nederland. Bijvoorbeeld in Arnhem is de TBS-rechtbank van Nederland. Dat ik moet kunnen zeggen, nou, de psychiater zegt wel uitbehandeld. Maar ik wil toch dat daar nog een keer naar gekeken wordt. Dat was hier niet het geval, hè? Nee, maar dat is nu niet gebeurd. Maar ik zou de bevoegdheid willen hebben dat je kunt zeggen als burgemeester... die man lijkt mij een gevaar in de samenleving... Ja. Dus laat nog even een second opinion doen. Stoel zitten voor een psychiater in principe. Nee, maar daar moet ik het ook niet zelf doen. Maar zo'n rechtbank in Arnhem, die is gespecialiseerd in TBS... die zou bijvoorbeeld kunnen zeggen, rechters en psychiaters daar... van ja, je hebt gelijk, dat is toch wel een gevaarlijke toestand. Ik wil even afsluiten met jou, want het is natuurlijk verschrikkelijk wat er gebeurd is. Maar ik vind het erg voor de nabestaanden van deze vrouw. Ja, dat Safir Kommermat, hij nou vers zit. Maar hij zit nou wel verst. En waarschijnlijk... Voor zijn leven, nou, ik hoop misschien wel voor zijn leven. Ja, ik hoop het. Dat hij nooit weer loskomt. Krijg je dan daar rest van, hoe wrang het klinkt? Wat zegt u nou? Krijgt uw gezin daar ook rust mee? Mijn vrouw die had een hele psychiatrische behandeling. Of die had een behandeling gehad. Omdat zij dus... En dat gaat nooit over. Daar zit zij nou nog met. Toen zij dat verhaal kwam te horen dat die Udo Dijnem dat allemaal flikt had. Toen had zij weer een heel raar gevoel in de maag. Dat alles weer van voren af begon. Ja. Ze kregen allemaal die dingen wat er gebeurd was bij ons. Ik ben natuurlijk zelf wel echt blij dat die onmiddellijk gepakt is. Want het gebeurt ook vaak genoeg dat je nog maanden op zoek bent... naar bijvoorbeeld de familie De Mol of de moord op Els Borst. Ja. Duurde het nog heel lang voordat duidelijk was wat er nou gebeurd. Ja. Nu geeft wel enige rust. Maar vooral voor de nabestaanden is natuurlijk het ergste. En de slachtoffers dat die nu dit hebben moeten meemaken... Maar hij zal nu natuurlijk heel lang vast blijven zitten. Want hij moet nu veroordeeld worden. Hij heeft natuurlijk een moord gedaan plus zware mishandeling. Ja. Dus die man blijft nu echt heel lang weg. En hopelijk ook daarna met TBS. En dat kan dan ten eeuwige dagen verlengd worden. Daar is nu geen twijfel meer over. Nee, daar komt geen Brussel tussen. Ik sluit het al. Bedankt voor je verhaal. Oké. Ja, en succes en sterkte. Dankjewel. Voor je dochter en je BSBN. Helemaal goed. Ja, gelukkig ben er ook nog zaken. Je werd een mens nog wel vrolijk van wordt. In deze studio, dat behandelen we nou. Muziek. Aansema Emmy Verheij. Nou is het even met commodel.nl. Want van de morgen kregen weer heel wat fans een huiskamerconcert. En dit keer wie het van Wiebe Kaspers. Uw commodelreis start van de morgen in Wienaam. Dat leidt bij Haas. Hajo en ik komen mooi op die toon. Maar Wiebe Kaspers zit al lang en breed opsteld in de woonkamer. Nou ja, dit is mijn mini-vleugeltje. Die hebben we nou jel hier. En nou, dit is eigenlijk wel de test. Tineke Witteveen is fan van alles wat kunstig en Friesk is. Want Wiebe Kaspers 1 november komt hier in Wienaam in de Tjerkjespeling. Ja. Maar dan kennen wij net. Dus het vond ik zo jammer. En toen dacht ik, nou, probeer ik het aan.
Dan sjouwen we een hernia aan de lietse vleugel die het wie bij mij naam had. Maar hij klinkt wel mooi. Beeld het beeld daarin dat de zwerver verbindt, daar in het vrije land. Plangas naar Oosterbierum. Gelukkig net al te vier voort. Daar ben het Fokke Visser. Zelfs ook muzikaal. Ik ben Juster Bellen. En ik wist net wie ik kwam zo. Ik heb vliegende vreten opjoen en nu ben je er al. Dus dat kwam uit mat. Wie bedeelt nog heel aardig een cd uit aan de familie. Maar Beppe weet net wat een cd is. Weet je wel wat dat ik ben? Nee. Nou, riet maar eens. 90. Jen, jong. Ik nooit er verlitten mij als ik in die spiegel sloeg. Een meisje die mijn lippen kan verdwoen, al ik vlug. En dan klinkt op de radio, Bob's blowing in the wind. Ik draai het nooit op eigen tik, zo hetzelfde. Dan wordt het een speurtocht naar nummer 31 op het industrieterrein bij Friendship. Blijkt het dit gebouw te wezen. We zitten bop op de zuiveringsinstallatie. De bacteriën doen hier het werk. En daarom zit hij die stoel, denk ik. Je zult je rekening nog in verlengd op jaren wat uit. Dat is weer zo'n geboorteplak. Wij hebben in februari het album uitgebracht, al Noise on Doy, met z'n drieën. En daarvoor speel ik helemaal net Maidaan, maar we hebben 1 repetitie gedaan. En daar gingen we daar voor het eerst bij en dat ging fantastisch. Goed, we hoeven nog maar 300 albums te verkopen. En dan? Dan ben je kiet. Dus altijd nog mensen minnen. Je kan album bestellen op wiebekasters.nl. People say she's crazy, she got diamonds on the soles of her shoes. Well, that's one way to lose these fucking blues. Diamonds on the soles of her shoes. Ja, dat is toch... Het is echt heel bijzonder om daar optreden te maken. Heerlijk daar bij die wettenzuivering. Ja, dan aan tafel zal ik haar introduceren. Een van de wichtigste violisten in de wereld. En is begonnen in Ljouwert, Emmy Verheij. Emmy Verheij wordt binnen in Amsterdam, maar groeit op in Ljouwert, daar ze op haar zonde haar eerste vioollessen krijgt. Al gauw valt haar talent op en wordt ze bestempeld als wonderbaan. Als ze 12 is, maakt het Emmy haar officiële debuut bij het Fries Orkest. Daarna gaat het hut met haar carrière. Van Rusland naar Japan en van Engeland naar Amerika. Emmy Verheij zit op alle belangrijke podia van de wereld. Nou, na meer dan 54 jaar had ze 54 platen op haar naam staan, wordt jaarlijks haar eigen Emmy Verheij Festival organiseert en vindt ze tijd om ermee op te houden. Op 29 november gaat de oude viool uit 1676 dan ook definitief in de koffer. Ja, Emmy Verheij, welkom. Ja, de viool is er niet bij, hè. Dat is een beetje spannend om die overal mee naartoe te nemen. Die zei, ik ga ook niet spelen. Maakt niet uit, gaan we het erover hebben. Goed zo. Begonnen in Leeuwarden, hè? Ja. 5-jarige leeftijd. Hoe is het om dan weer terug te... Ik begon met viool spelen toen ik 7 was. 7? Te leren, dus te studeren. En op mijn 12e heb ik voor de eerste een concert gegeven in de Harmonie. Ja. Weet u nog een jeugdconcert. Weet u het nog, de eerste keer dat u hem vast had en dat u dacht, hé, dit kan ik? Ja, toen streek ik de losse snaren aan. Hè. En verder niet zoveel, maar ik vond het wel bijzonder, ja. Ja, uw vader dirigent toen van het Friese Orkest. Tweede concertmeester, sorry. Tweede concert, ja. nou goed. Ja. En die voelde dat meteen, die zag meteen... Dit ja, mijn vader was zelf violist en als je dan zo'n kind ziet en dat gaat allemaal bij wijze van spreken vanzelf. Ja, dan doe je er wel wat mee, ja. Ik zie nu dat u erover spreekt en dan zie ik toch wel een stralen in uw ogen. Waarom stopt u er eigenlijk mee? Nou, ik ben stokoud, punt 1. Nee, dat valt wel mee toch? En punt 2 is het zo dat ik, dat natuurlijk...
Ja, ik werk al meer dan 53 jaar. Gewoon echt werk. Vanaf mijn 12e ben ik, dat was dus het eerste optreden, heb ik mijn eerste concert gegeven. En dat is alsmaar zo doorgegaan. Dus mijn hele puberteit en noem maar op is heel veel concerten gegeven. En niet alleen 's avonds, maar ook overdag op scholen. Heel veel mensen herkennen mij nog, die komen nu nog naar me toe. Ja, ik was toen en toen op het lyceum in Arnhem, daar was u, daar speelde u. En sinds die tijd ben ik dus, volg ik klassieke muziek en ook u en noem maar op allemaal. Dus ik heb gewoon heel erg hard gewerkt. En ik vind eigenlijk een loopbaan van meer dan 53 jaar, vind ik wel genoeg. Ja, dat is prima. Ja. Maar u zegt het alsof, ik heb mijn jeugd gewerkt, eigenlijk als eerste kindster misschien wel. Ja. En ik ben doorgegaan. Ja. Kijkt u daar ook een beetje met weemoed op terug? Nou, weemoed. Ja, een soort van weemoed. Er zijn ontzettend veel mooie dingen gebeurd. Prachtige dingen gebeurd. Maar op een gegeven moment moet je gewoon toch ook denken van, wat wil ik nog verder met mijn leven? Hè? Nou, heel veel mensen gaan van alles doen. En ik ben ook breed geïnteresseerd. En dat is denk ik ook de reden waarom ik denk van, ik wil inderdaad al die dingen nog de gelegenheid geven. En mensen weten nou eenmaal niet hoe oud hij wordt. Ja, want u heeft een boek geschreven. Ja. Het is een boek vol met interviews. Ja, goed. Het gaat, en dat draait om vriend of vijand. Ja. Toen dacht ik, vijand. Nou, als je een instrument hebt, je kan het bespelen. Dat kan toch nooit een vijand zijn? Maar... Ja, dat is het toch wel. Want het dwingt je ook elke dag om te studeren. Dus je moet elke dag die discipline opbrengen om die viool weer... Nu nog steeds? Ja, ik moet nog steeds elke dag studeren, anders loopt het niet meer. Dan verstijft het en dan klinkt het belazerd en dat wil niemand horen en ik ook niet. Maar waar zat dan het vijandschap in? Dat je dus inderdaad elke dag daarmee geconfronteerd bent. Je kan nooit eens een keer een dag zeggen van, heb ik natuurlijk wel gedaan, maar het wringt altijd. Ja? Het wringt altijd. Als je elke dag... Ik wil bijvoorbeeld een dagje uit. Stel dat ik naar mijn dochter wil in Amsterdam. Nou, dan wil ik naar Amsterdam. Ga ik naar Amsterdam. Maar dan moet ik wel in mijn achterhoofd... Ja, maar ik moet nog wel studeren. Dus dan is zo'n hele dag heeft dan een heel andere... Je kan nooit eens zeggen van... ik ga wat later naar huis. Ja. Of ik ga nog even dit doen. Of ik knoop dat eraan vast. Nee. Maar dat zie je dus nu gebeuren, hè? Met die kindsterren, die moeten dus al heel vroeg presteren. En daar loopt het heel vaak niet zo goed mee af. Met u nog wel. Met mij is het toch redelijk afgelopen. En die kunnen de druk niet aan. Nee, heeft u dat ook wel een beetje zo gevoeld? Die druk, die eeuwige druk? Dat is dus wat de titel van het boek zegt, ja. En een vriend dan? Want ik bedoel, laat het niet pessimistisch maken. Het is natuurlijk een prachtig instrument. En ik heb ook een heel erg mooi instrument. Ik heb een prachtig instrument. En er is het mooiste muziekliteratuur voor geschreven. En ja, het blijft natuurlijk ongelooflijk bijzonder. Ja, kent u de stukken? Ja, ik dacht, mij houdt wel van viool, muziek en cello. Gelukkig. Combinatie. Ja. Maar wist u, ik ben zelfs absoluut niet een instrumentspeler, hoor. Maar kende u de link met Leeuwarden? Ja, dat wist ik. Ja, nee, als je burgemeester wordt hier, wat ik inmiddels al lang ben, dan valt die kinderen op die uit Leeuwarden komt. Mensen zeggen het ook, die komt van ons. Ja, want het is het laatste optreden hier in Friesland is in de Harmonie. Gaat er nog iets bijzonders? 8 november. Is dat nog iets ik heb bijzonders nog gevraagd, probeer nog tot 2018 vol te houden, maar dat gaat niet lukken. Nee. Wat mevrouw Vrij zegt is natuurlijk waar. Ja. Als je dit even een jaartje niet doet, dan ga je daarna niet meer. Als je op dit niveau bent, speelt nog even voor de lol meedoen. Dat kunnen we niet vragen. Het werkt niet meer. Het houdt echt op. Ja, het verstijft. Wat gaat u missen? Wat ik ga missen? De muziek en het werken met mijn collega's. Want dat is heerlijk. Dat is ontzettend fijn om gewoon zo'n stuk in elkaar te zetten. En een beetje ik noem het altijd klussen. Ja. Je moet echt zo'n stuk helemaal... dat moet van jou worden. En dat zal ik zeker missen. Ja, ik heb nog niet eens zo heel lang geleden, een jaar geleden, ben ik begonnen aan een heel nieuw stuk van Hans Henkemans. Een heel interessant stuk, samen met Ed Spanjaard en Lodewijk Spanjaard. En dat was ontzettend leuk om daaraan te werken. En dan inderdaad zo'n stuk wat niemand kent, om dat inderdaad vorm te geven en zodanig neer te zetten dat iedereen denkt van, dat wil ik ook gaan spelen. Ja. Dat is heel bijzonder. Maar hij gaat zo meteen, Ja, ik denk dat het een geweldig dure instrument is wat u heeft. 1676. 1676. Ja. Is dat uw pensioen? Kunt u daarvan... Ik ga daar niets over zeggen. Nee. Voorlopig gaat hij gewoon in de doos. Oké, dan helemaal niks? Nee. Heerlijk, lekker rust. Ja. En dan genieten van de muziek van een ander. Nou, rustig zal het niet worden, want zo zit ik niet in elkaar. Oké. Nou, ik wens u heel veel plezier in de rest van uw leven. Dank u wel. En misschien ooit eens een prijs?
Nou, misschien kunnen we nog iets verzinnen in 2018. Toch wel. Wie weet. Docenten, nou, als voorlopig iedereen masterclass. eerst mijn boek koopt, dan weet iedereen weer even, is opgefrist, is hun geheugen opgefrist. Want inderdaad, sommige mensen weten niet eens wie ik ben. Nee. Die hele jonge generatie. Ja. Nee. Nou, nu wel, gelukkig. Ja. Hier in Friesland wel weer even. Goed zo. Hartelijk dank. Graag gedaan. Ja, op 8 november is het laatste optreden, het laatste Frieske optreden in de Harmonie. Zijn er nog kaarten, weet u dat? Weet ik niet. Nou, even Ik zou wel snel zijn, want het is bijna overal uitverkocht. Oké, dus nou ja, wees er rap bij. Ja, mensen, dit wie bient weer voor Joen. Bedankt voor het zien en een hele mooie Joen verder. Hè? Dag. Hoe wie het eerste optreden in Poppodium Neushoorn? Morgen bij u een recensie.